Sì, è maledetto, maledetto. Dietro, depressa. Dico, Frosa? Non ha parte mente in città? Sto per essere il cammino in tegno, Reza, che c'era. Sono mi chiamato il sembra. Tweede zelfs. We hebben ook niet lekker neem moeten aanvangen. Nadat hem zo bezig op pensioen is. Zeg, wanneer kan ik nou eens zien? Ik mis hoe ze nou. Ja, schat, ik moet opleggen. Nee, ik hoor hem nog wel, hè. Bye bye. Je was het? Een vriendin. Mijn neus. Gaan we nou subiet eens zien voor de mobilo? Zouden we dan aan het weekend misschien naar Ardennen kunnen rijden? Of naar de zee? Dokkers. Ja, momentje, Gino. Het is een Gino. Hé, zijn dossier. Het is een Gino, zeg. Het is met een business. Goh. Hoe leven we Gino? Tijd te veel, hè? Nee, nee, dat is nog niet te koop, hè? Ik weet niet, zijn Gino. Ik had er langs niet naar beloofd dat ik zou stoppen. Nou, zeg maar. Ja, dat is geregeld, Gino. Ja, de Maria kunt rekenen. Oké. Ik vertrek morgen naar Kroatië. Voor een wijk. Mijn god, ik ga in godsnaam in Joegoslavië doen. Nee, nee, als het dan blijft begin niet, hè? Ik kan die bus toch niet laten wegroesten? Wat is nou?
Dat weet ik ook genoeg. Linda, een wijk daar is toch direct verbannen. Het is de list hier echt hoor. Ja, ja. Maar vertrek nou maar, anders is het nog te laat. Voilà. Gina. Gino, dat was hem. Ik ben Miranda. Ik organiseer deze reis. Maria Dokkers. Aangenaam. En bedankt om ons uit de brand te helpen. Geen gedaan. Hier is alvast het voorschot en dit is de route naar ons festival. Het is nogal in the middle of nowhere, maar u gaat het vast geweldig vinden. Luister, hè. Het interesseert me niet wat de bedoelingen zijn. Ik wil het niet weten. Maar ik wil geen troubles, verstaan? Maak u geen zorgen. Wij zijn voor de vrede. Zal wel. Dat lijkt mij in orde. Stap maar in. Oh nee, dank u. Wij gaan u volgen. Wat? Ik heb een zoontje. Die ligt nog te slapen. Goeie reis. Goedemorgen allemaal samen. Paradise Trips verwelkomt u op de bus. De naam is Mario Dokkers. Dat is Dokkers zonder N en dat is Mario voor de vrienden. Dat wij een week met elkaar moeten leven en om de goede vrede te bewaren, is er maar één regel. Iedereen, doe wat hem wilt, maar op deze bus is de Mario de baas. Als er iemand een probleem heeft, aan welke orde dan ook, komt met de Mario praten. En die zal het voor u oplossen. Prettige reis gewenst. Ja.
En samen huilen, als ik troost, zo kan ik bij je schuilen. Jij doet al. Dag, meneer Mario. Zeg eens. Ik heb je geld bij. Kan ik van u iets lenen? Je krijgt dat zeker terug. Dan moet ik een lange witte boord. Zijn ik rood als Sinterklaas. Nee, ja. Mag ik eens bijten? Je bent getrouwd. Ja, ik ben getrouwd, joh. Kindjes? Nee, ik heb geen kinderen. Getrouwd en geen kindjes. Dat is een homo. God, dat is zo een beetje respect kan, hè. Maar dat kan, hè. Tegenwoordig, homo's, die trouwen, hè. Juffrouw, alsjeblieft, mag ik alsjeblieft rustig verder rijden? Hé, hey, gast, sorry, hè. Oh, shit. Mijn neus. Wacht, Ira. Kom weg, godverdomme. Hé. Hey. Ja, manneke, staat om te vertrekken. In de bus, kom. Meneer Dokkers. Lekker weertje, hè? Dreigend. Hoe verloopt de reis? Alles naar wens? Hebt u een rijden waarom het dan niet zo zou zijn? Als u happy bent, ben ik het ook. Tot later. Ongetwijfeld. Dat je met de Mario zijn voeten kunt trappelen, dat denk je verkeerd, hè? Nog één, zo misplaatste grap en we gaan standen bij de terug de roos. Voilà. Thank you.
wc is overstroomd. En ik moet echt keidringend. De bus stopt niet meer vuil dat zorg op de buitenstemming. Dus je moet terug op een plek zitten, dat is vuil vaak. Maar... Dag jongeman, ik ben Esmeralda. En wie ben jij? Maria Dokkers. Mario? Wat een mooie naam voor een mooie man. Wat een ontzettende leuke bus heb jij. Hey. Flora! Oh, wat gaaf dat mijn buren worden. Heb je een lange rit achter de rug? Ja, die is op een... nou zie je op de land. Kom, ga lekker zitten. Flora! Zullen we grote honger en dorst hebben dan, of niet? Make this gentleman some food, will you, love? Het is een echte keukenprinses, hè? Het is heerlijk vegetarisch. Het is lekker gezond, hè? Here you go. Enjoy your meal. Dadels. Boerenkoolblaadje. Lekker netjes met wat dat is. Paprika is goed, hè? Voor de bloedomloop. Dit? Dit zijn echte bosbaddenstoelen, hè? Er is niks hallucinerends in, hè? Is er ergens een wc? Ja, daar, lieverd. Hé, Mario. Geen papier in de pot gooien, hoor. In de ton. Het is een ecosysteem. Jij niet? Is de mama er? En nu komt ze terug. Wacht ik wel even. Zeg, mag ik misschien even in de nakamer zitten, in de loemerte?
kennen. Vind je het hier een beetje plezant? Het is echt een rotvakantie. Je bent de eerste normale dat ik tegenkom. Maar ze zijn een goeie gaan. Wat noemde je? Sunny. Sunny. Overal mijn kennismaking, Sunny. Ik ben de Mario. Echt of wat? Ja. Mijn spelletje noemde ook Mario. Kijk. Hoi. Ze heeft precies een plezant spelletje nooit, hè? Ja, en het is ook zo snor zoals u. Ik zie het. Zo gaat het vooruit. Dit is om te springen en dat is voor te killen. Alleen jij. Ik moet precies nog vuil hier. Voor mij nog niet. Nee. Is het zo'n chique schone? Mijn papa pist mij daarmee. Dat is niet leef, hè? Waar is al papa eigenlijk? Mocht hem nu mij praat? Dat is een klootzak. Oh, zo aardig zal dat wel niet zin, hè? Die heeft zelfs al in het gevangen gezeten, hè? Het is een drugsverslaafde. Mooi. Echt waar. Sunny, jongen, ik kon eens terug naar mijn bus. En zeg maar tegen de mama dat ze eens met de Maria komt klappen. Dat die al dringend is. Hier. Hou maar even bij. Ik moet nog veel oefenen. Morgen wel teruggeven. Beloofd. Lustig is. Vanaf nu wil ik dat je de buurt van die buschauffeur blijft. Dit gehoord. Jimmy Dokkers. Ik ga dat kunnen weten. Vroeg vertrekken we, maar gaan op jou niet wachten. Je moet op mij niet wachten. Ik blijf wel in België.
Sorry, maar kun je je schoenen niet zien? Je mocht er daar mijn kindjes in Bangladesh, maat. Fuck you. Lillabij, ze klapte niet tegen je vader, hè? We moeten niet zo pesten. Je hebt die schoenen beter niet gekocht. Je had goede punten op school. Nike's en Nintendo. Straks zat er nog voor een bank werken. Als hij maar gelukkig is. Het is niet waar, hè? Hier komen we alvast de zomer mee door. En dit is voor de bus. Wat is er? Ik ben aan het typen. Hé, hey, wat is er? Wat staat er op die bus? Paradise. Holy shit. Maar was die niet met pensioen? Blijkbaar niet, hè? Hoe stom kunnen zijn? Ach, ik zweer het, ik heb hem niet gebeld. Lieveke, wacht nou eens even. Hé, jullie hoeven elkaar toch niet per se tegen te komen? Daar staat de grootste fashion van heel Antwerpen en jij wilt die meepakken? Daar staat 30 man die allemaal betaald hebben voor deze trip. Ons vakantiegeld. Kom maar zonder mij. Ik heb geen goesting om verstoppertje te spelen. Lieveke. Hé. Geen zorgen maken. Jij eens opletten. Zitten. Zakelijke noodzakelijkheden. Lijkt mij wel een sympathieke vent. Ja. Misschien is het allemaal niet toevallig wat er nu gebeurt. Het is je karma dat ervoor zorgt dat je weer met je vader in contact komt. Karma, mijn gat. Oeh, ze wel vertrokken of wat? Welke idioot is er vertrokken zonder dat eerst aan mij te vragen? Beetje dimmer, hè, maat. Ik luister niet naar u, want je stinkt naar de stomme wiet. Het is illegaal, de drugs, dat weet je toch? Het is super illegaal in de buurt van minderjarige kinderen. We rijden nu naar huis of ik bel de police. De police? Als we 10 sukkels willen helpen. Jongens, please, is er nog niet genoeg zeven op de planeet? Thank you.
Een grote Coca-Cola. Een hamburger. En je frietjes. Fikito, dat zijn mijn frito. Nom, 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 nom. Een klein kapitalist, dat is er, ja. Kun je alsjeblieft niet zo dicht tegen die bus rijden? Hé, lief. Altijd blijven lachen, hè? Altijd blijven lachen. Dit maar op de baan. Ik weet wel iets om je op te beuren. In uw gezicht blaast een hele tijd. Nee, nee, klootzak! Stoppen! Dat kon je zien aankomen, Sunny. Iedereen met de klas, hè? Die vinden een loser. L-O-E-Z-E-R. Loser. Verwit ettertje. Vanaf nu, hè, spreek ik nooit meer tegen u. Stomme loser! Fuck you! Beter niet gedaan, zeker. Zie je, viel toch allemaal mee? We kunnen misschien wel langer blijven, dan heb ik ook iets om mijn verlof. We gaan niet, want Sunny moet terug naar school. Om zich nog wat meer te laten brainwashen. Merci, Sunny. Blech, dat is plat. Straks gaan we naar de winkel, kopen we een nieuwe. Vergeet het, zolang je tegen mij niet wilt klappen, komt er hier geen Coca-Cola in huis. Weet je wat? Verbeter jij lekker de wereld, Rick. Kijk hoe het met onze buschauffeur gesteld is. Ja. Prijs. Dat is de klootzak. Maar, waar is dat nou wel niet zin? Hè? Die heeft zelfs al in het gevangen gezeten. Hè? Die heeft niet geslapen. Sunny, jongen, ik kon eens terug naar mijn bus. En zeg maar tegen de mama dat ze met de Maria komt klappen. Heel dringend. Sunny, luister eens. Vanaf nu wil ik dat je te buurt van die buschauffeur blijft. Dit gehoord?
Meneer Dokkers, wat is er gebeurd? Ze gaan haal ik voer af. We zullen niet zien wie dat in het liste wordt, jongens. Hè? Hopla. Al die stinkende rommelweer, allemaal op mijn bus. Hup. Voilà. Ah, doe me. Als er een probleem is, moet je het gewoon zeggen. Ja, er is een probleem, joh. Het probleem met jolle soort is, hè, dat je denkt dat de wereld verneed is. En zoek maar een andere bus om een kudde hier weg te krijgen. Want de Mario, hè, die gaat naar Roos. En door de grote naar Jimmy. Hé, hey, lieveling. Waarom ben je nou zo boos, man? Kunnen we toch over praten? Mens, moet je toch mee je wagen zoeken? Ga in heel de hippiesekte van aan. Je staat allemaal vierkant mijn kloten! Funny name. Yeah. Can I feel him? Yeah, I think I feel him. Yeah, that's good. It's nice, man. Yeah. Als we een nieuwe bus moeten fixen, zitten we echt in de shit. Ik heb het gezicht dat beter met z'n alles af te lassen, hè? Hey, je moet nu niet gaan doen alsof het mijn schuld is. Het is verdomme wel jouw vader. Misschien moet ik Linda bellen. Die heeft al genoeg afgezien. Hey, Pieter. Ja, ja. Ik ging eens bellen. Alles goed, kinderachter? Ik dacht al, misschien is de oorlog daar terug uitgebroken. Ça va. Zijn ze zeker? Oh, ik zeg het toch? Gelijk als gewoonlijk. Niks speciaal. Klinkt toch een beetje buskes. Oh nee, er is niks. Dus het is door plezant. Ja, ook te vooral geen zorgen. Hier is ook alles in orde, zeg maar. Ja, Mariette van... Schat, je valt weg. Ik zit in een tunnel. Bom.
Het was niet mijn bedoeling om. Ik wist niet gewoon. Nee, het is oké, maak je geen zorgen. Kom. Zo'n lief meisje. En dat is zo niet gewoon om meer zo. Relax nou, mama. He? Je hoeft niks te zeggen als je dat niet wil. Ik kan ook heel goed genieten van stilte, hoor. Kinderen. Ja. Ik heb een zin. Maar we komen niet gewoon over hier. Huh? En waarom niet? Dat een drugsdealer is. Ik heb hem mogen geven op de police. Enfin, dat is allemaal lakkelij. Dat is wel heel heftig, zeg. Waarom heb je dat gedaan? Drugs zijn illegaal en bij wet verboden. Ah, Jezus, schijt toch uit, Mario. Dit is nou echt een perfect voorbeeld van waarom het leven niet door wetten bepaald kan worden. Nou, dat kan allemaal wel zijn, hè, maar waar gaat de wereld naartoe als we allemaal zomaar een schoesting kunnen doen? Er zijn grenzen. Ja, grenzen kunnen verlegd worden. En regels kunnen overtreden worden. Daar zijn we één. Ik moet met mijn vrouw klappen.
Anders moeten we gaan slapen. Slapen. Mario? Hm? Look at me. Wacht, ik zal u helpen. Ja, dat is goed. Hier. In dat gaatje neem? Nee, Dordi, dat is makkelijk. Weeg. Kom. Weeg, heren, weeg. Weeg. Mario, ik weet dat iedereen tegen u is, maar ik vind u echt een lieve. Cindy. Ja. Ik zie je getrouwd. Ja. Wat wil je nou? Er wordt hier precies iemand wakker. Stop ermee. Stop ermee! Weg op een bus! Weg! Die beginnen te vergeten. Ik kan daar niet tegen. Mario, rustig. Niet doen. Alles stop. Hé, hey, rotzak! Moet wel ergens boos zijn gedurfd? Voezel elke andere kroper! Ik ga de sappige factuur doen. Het is misschien goed dat we even klappen. Begint er maar al mee wat te liggen wat er ondaan is. Wat toon ik je keer in vaten? Misverstand. Misverstand? Laat me niet lachen. Dat is hier gewoon een groot complot met een Jane. Ja, ik heb het wel in de mot. Je hebt een idioot nodig om het doppers naar te krijgen. Ik zit er godverdomme met mijn twee kloten ingetrapt. Kalmeer het even en luister. Hey, hallo. Mario, ik ga naar mijn tent gaan. Dat wordt hier veel te koud. Is niet wel wat je denkt. We gaan zitten poepen, of wat? Maar hoe klopt er niet eens op mijn neus? Hier. Die is jonger dan maar, dat weet je toch? De Sunny, is dat oude klaar? Moet je ineens van onderwerp veranderen? Mag je hier iets zitten poepen? Ik heb niet zitten poepen! Dus moet je mee wagen zaken. De Sunny. Is het oude klaar? Dat is toch een vroeg gelijk een andere? Ga, blijf het zijn beurt. Het zal mijn beste dag niet zijn.
Weg, weg. Weg, biest. Staan. Ik wil die kattenveld niet meer zien, Sunny. Godverdomme, zie je aan niet dat ik ben op mediteren? Laat eerst maar zien wat je bijgeleerd. Beter gewoon, jongen. De papa gaat kwaad. Papa is al kwaad. Allee, speel voort. Onze zoon is bij ons vader. Moet je daarom zo flippen? Goed te malen. Geef me één goede reden waarom ik dat zou doen. Omdat ik op zijn bakjes kan slagen. Fuck. Dan heb ik mijn hand gebroken. Oh, mannetje toch. Zal ik er een kusje op geven? Paas! Wat doe jij nou? Chill, we zijn op vakantie. Mijn mama is daar.
En die heeft een slaapkop. Dat is niet zo'n goed teken. Sunny, naar huis. De grote mensen moeten even wat bespreken. Kom op. Dag Mario. Sunny. Er gaat me een klaar, zeg ze. Jij maakt vooralsnog geen deel uit van zijn leven, dus ik zou het appreciëren als je hem met rust zou laten. Wat is het? Is er een Jimmy te laf om mezelf te kamen halen misschien? Ik bemoei me liever niet met jullie persoonlijke problemen. Vind je dat hij eigenlijk een gezangde omgeving vindt, klaar? Dat verabert ze gewoon. Sinds wanneer ben jij opvoedingsdeskundige? Ze zijn ook niet van mij vanaf. Je wilt toch zo graag in het nu leven, dan moet je niet zo in het verleden blijven hangen. Waarom denk je eigenlijk dat ik op jou gevallen ben? Hey. Heb je het leuk? Vind je het gezellig? Jij bent echt precies hetzelfde als je vader. Ja? Ja, je beseft het alleen nog niet. Jawel, fuck it then. Gerust, het is niet het moment. Dag, meneer. Ik heb Marie een vraag. Wat zeg je dat tijdens Sunny had om ons een bomba vroeg? Hij is geboren toen ik in een bak zat. Besef je al wat shit ik met die klanen neem? Ik wist niet dat ze al zo lang in een bak zouden stijgen. Ik wil je maar helpen. Mij helpen? Ah, kom, jongen, moet ik dat gewicht zijn? Nee, verdomme! Hier mijn leven heb ik vragen fact. En zie wat er vandaag gekomen is. Oh ja? Zie wat er vandaag gekomen is. Ulla luivige fact. Altijd weg met die stomme bus. Voor mijn part is een bomp al lang dood. In het arm aan. Ja, zie je niet dat ik bezig ben? Wat is het? Bellen met je gsm, het is echt dringend. Ja, ik moet nog veel dringender met mijn vrouw bellen. Er is hier trouwens geen beraak. Verdomme, hé. Aha. Ja. Geef maar. Ja, maar kies met mijn vrouw bellen. Hé,
te lang. Ja. Ja, hallo, het is hier met Cindy. Cindy, de mama van Kira. Ik ben nog geen 10 minuten te laat. Nee, ik wil haar nu spreken. Verstaat ik geen Vlaams of wat? Weet je wat? Stront en ozel af! Hé, ho! Zijn jij een kikker of wat? Fuck, sorry. Hier. Ik wilde weer beginnen bleten. Mis mijn kindje. Nee, kom eens hier. Kom eens hier. Kom weg. Oude zak. Verdomme! Ah! Kijk een beetje zip. Volgens mij heb jij een klap van de zon. Zo'n valt een complexe motor mee. Nou, doe dat dan maar niet. Linda? Zit je uit? Ja, ik hoor het niet. Mijn gsm is kapot. Weet je, Mario, waarom laat jij jezelf niet gewoon eens even lekker gaan, zo, op de dansvloer? Laat het allemaal eens even los, jongen. En daarna dan kan je het allemaal weer in een nieuw perspectief zien. Dit is de hoofdschokkeler. Zit maar aan. Voilà. Nou werkt de bus. De steurvest? Zo. Ja. Beetje hoger. Nee, die hand ook door. Daar. Ting naar de tenen. Ja. Voilà. Ik hoor de sleutel maar doen. Omdraaien. Draaien. Voilà. Beetje meer spekijpen, hè. Oké. Gas geven. Oh! Zot. Dat is een gas die je hebt. En dat is de frame. En dat is de embrayage. Even kijken. Omdraaien.
Mocht kijken. Dat is mooi. Merci, jongen. Kom, vertel de verhaaltje. Ik ken geen verhaaltjes. Maar dat je wilt, kan ik wel leken op de gitaar spelen. Oké. Okay. Ja. Ik heb er maar in. Alsjeblieft, manneke. Houd het op, Joep. Hallo. Houd het op, Joep. Stop ermee. Mario.
ook, Mario. En hij is ook zo snel zoals u. Die had je gepakt, of wat? Jimmy, je moet de Sunny de waarheid vertellen over de Maria. Dat is die een goede oplossing voor al ons problemen. Waarom zou ik dat doen? Omdat jij ineens in een verlicht moment zit. Oh, ik zing dat manneke geren. Ik zou een goeie bompa zijn. Super Maria bompa. Alsjeblieft. Geslapen. Mag ik er even bakken aan zitten? Weet je nog? Toen ik van binnen door hem terugkwam. Want ik kreeg daarvoor had mij gebracht. Zo content dat je wordt. Dat is precies mijn liefste goede herinnering onlangs. Ons probleem is begonnen bij de wet. Die van mij had niet crimineel en gemot. Bon, wacht met een ander. Jimmy, wacht dan nog even. We zitten nog niet uitgeklapt. Hier langs zit de wassen hier. Dat is toch allemaal opgezet spel dat de vrouwen? Wat? Dat het complot is. Aan moeder in de Miranda van A. Of denk je nou echt dat toeval is dat we hier als 2,5 garens op een steen zitten? Zwaagt. Jimmy. Oh.
Stop me maar te volgen. Ga. Blijf hier naar staan. Ik heb het allemaal verkloot. Zie, ik haat u niet. Het is gewoon, je bent niet te vertrouwen. Gisteren niet, vandaag niet, dus morgen ook niet. Hey, kom. Ik heb nou mijn leven. Ga er van aan. Ik ben niet blind, hè. Ik zei ook wel dat je uitgooit, dat je gelukkig bent. Wel, jongen. Is omdat je hier zing. Dat je niet meer lastig zal vallen. Pa. Sorry van aan mijn neus. Denk mijn leven. In welk level zit dat? Bijna uitgespeeld. Betrapt. Heeft je mond opgetrokken. Papa, jongen. Je hebt mij erin geluisterd. Zijn we dan terug vriend? Op één voorwaarde. Dat je van de Coca-Cola drinkt. Kom, het is al goed. Ja, dit is het automatisch antwoordapparaat van Dokkers Paradise Trips. Gelieve een boodschap na te laten achter de piep. We bellen nu zo rap mogelijk terug. Linda. Pak die zo pas te blijven. We moeten niet dringend klappen. Ik mis haar. We gaan me toch niet alleen laten, hè? Ik weet dat ik ben een dikke idioot. En ik weet dat ik het nooit zeg, maar...
Thank you.